De nieuwe 20 meter lange brug van Tijgerkreek in het district Saramacca is op 22 december officieel opgeleverd door LVV-minister Pralat Seudin samen met de districtscommissaris Sherin Bansi Durga. De vernieuwde brug op de hoek van de Kool- en Bombayweg komt ten goede aan buurtbewoners en het personeel van het Suriname Agricultural Technical Cooperation Center dat eerder te maken had met een slechte wegverbinding. Na 30 jaar zonder onderhoud is de brug volledig vernieuwd door een aannemer. De presidentiële werkgroep Wijken in Ontwikkeling heeft haar plan voor 2024 aan president Santokki gepresenteerd met als doel verbeteringen aan te brengen in diverse buurten. Het plan omvat de uitvoering van sociale programma's zoals het opzetten van moestuinen, trainingen en het openen van foodbaskets in samenwerking met buurtorganisaties en ministeries. Deze initiatieven streven naar zelfredzaamheid en worden ondersteund door diverse trainingsinstituten, inclusief de Stichting Arbeidsmobilisatie en Ontwikkeling en Stichting RUMAS. Op het ministerie van Ros vond op 22 december de overhandiging plaats van opbrengsten voor nabestaanden van de mijnramp in Matawai en Tapanahoni. De inzamelingsactie, gestart op 6 december, geleid door Stichting RFP en het Matawai Investeringsfonds met steun van gemeenschapsleiders, leverde voornamelijk levensmiddelen op, inclusief babyvoeding en luiers voor een 11 maanden oude baby van een slachtoffer. Volgens de secretaris van Stichting RFP, Rinja Alfaisi, is de steun vanwege de impact van de ramp onvergetelijk, vooral tijdens de feestdagen.